Dodo, wat vind jij ervan? Mijn mening is kort en kwaadaardig. Die PG moet opgeruimd worden. Maar waarom denk je dat het nog niet lukt? Ze zijn bang. Wie is bang? De hele regering. Ze waren al bang voor Chan. Ze waren al bang voor Chan. Ik denk dat ze niet president zijn, toch zijn ze bang voor Chan. Hoe zo dat? Ik zie het toch. Oké, dus Maar je wil dat ik dingen moet praten. Jenny en Missikaba waren in 2020 gekozen. Hoor. Ze waren bang voor Chan, ze zijn niet in het assemblee gekomen. om Chan. Ja, ik weet het, ze zijn bang. Oké, maar waarom zijn ze bang? Zij, Omdat ze bang zijn. dus gewoon, Ze waren al gekozen in die Chan winnaar verkiezing toch? Was Jenny en Missikaba gekozen. De vrede. Na die desi, mga traman pot NDP tak wan spoor dat den John Pokombaka. En die luksa den tuanga toe. Je moet goed kijken wat ze met mij hebben gedaan. oké, voordat we verder gaan met die PG-toren, tegen me, staat het wangen? Iedereen ziet het. Ik hoef het niet te zeggen. Oké. Oké. Ze zijn gewoon bang. Ja, maar voor die mensen zijn, ze hebben toch nog de echt op de Ze weten het, Die wat, was ze het. weten waarover ik zeg. De potong pot feta feti. Look at the geno. Look at the geno forte man. Misan fet pura regeren. Look hoe if de gen me. Alla die de kamoso. Met taksan wani de mag raak. Jij niet terug bebel. Me kan je werk geven in het ziekenhuis. 8 maanden zit ik al thuis. Dan wanneer het praat, dan wordt blakke man boos. Ja, is wel. Als mijn belang meer ook in het ziekenhuis, ik weet waarover ik praat. Als je vastkomt, ik me dat man aan het zoeken. Dat ik dood, ik zie hoe politie je dingen die. Wanneer de president kan gewoon, kijk je werken in het ziekenhuis, je gaat laken stikken, je gaat dit doen. Je gaat niet meer tekenen. Zomaar babbelen ze. Zij hebzuchtige mensen, Piqué heeft gelijk. De mag kost met Piqué heeft gelijk. Jullie zijn gierige mensen. Gierig. Zo. Gierige mensen zijn jullie. Ik kom in verder met tak some money. Na saden beloof me met takkie. Ze zijn gierig. Ja, maar president, dat kan ook beloof net. Ze heeft me beloofd toen ik ons bel met takkie gemrokassie kan. Ze ligt. Ze vergeet snel. Ja, ja. Maar Lukuno, Ze is een vergeetzak. Mensen zijn bang om hen op hun plaats te zetten. Ik niet. Je bent een vergeetzak. Ten dan brokken OC bel me. Je zou me werk in het ziekenhuis geven. chill. Ja, kijk voor Jenny. Jenny heeft me werk in het ziekenhuis beloofd.